Wat als de wetenschap op het punt staat een geheim te ontrafelen dat eeuwenlang verborgen is gebleven? Elon Musk, een van de grootste visionairs van onze tijd, heeft zijn aandacht gericht op iets dat verder gaat dan raketten en elektrische auto's. Hij en andere invloedrijke figuren in de techwereld lijken geobsedeerd door de kleinste bouwstenen van ons universum. Maar waarom? Wat hopen ze te vinden in de wereld van subatomaire deeltjes? Laten we dit mysterie ontrafelen. Elon Musk staat bekend om zijn ambitieuze projecten van ruimtereizen tot kunstmatige intelligentie. Maar achter de schermen is er een diepere fascinatie, de fundamenten van de werkelijkheid zelf. In samenwerking met topwetenschappers investeert hij miljarden in technologieën die verder gaan dan conventionele wetenschap. Van quantumcomputers tot geavanceerde deeltjesversnellers, Musk lijkt iets groots te vermoeden. Hij is niet de enige. Een bekende techmagnaat en een mysterieuze investeerder in wetenschappelijke experimenten tonen dezelfde interesse. Is dit een zoektocht naar onbegrensde energie, parallele dimensies of zelfs de code van onze realiteit? De connectie tussen geavanceerde technologie en oeroude mystieke theorieën wordt steeds opvallender. Wat drijft Musk en zijn gelijken werkelijk? Deeltjesversnellers zijn een van de meest geavanceerde instrumenten in de moderne wetenschap. Ze worden gebruikt om de kleinste bouwstenen van het universum te bestuderen en hebben geleid tot baanbrekende ontdekkingen, zoals het Higgs-deeltje. Maar waarom tonen miljardairs en techpioniers hier plotseling zoveel interesse in? Sommigen geloven dat deze machines niet alleen de materie, maar ook de structuur van de werkelijkheid zelf kunnen beïnvloeden. Er gaan geruchten dat sommige experimenten zo krachtig zijn dat ze mini-zwarte gaten kunnen creëren of zelfs tijdelijke verstoringen in de ruimtetijd kunnen veroorzaken. Wat als Musk en zijn mede-investeerders niet alleen geïnteresseerd zijn in theoretische kennis, maar in het daadwerkelijk manipuleren van de fundamenten van ons bestaan? Terwijl wetenschappers publiekelijk spreken over het zoeken naar nieuwe deeltjes, is het mogelijk dat achter gesloten deuren een veel groter geheim wordt onderzocht. Wat verbergen ze echt? Hoewel Musk zijn interesse in deeltjesfysica niet breed uitsmeert in de media, zijn er aanwijzingen dat hij en zijn team werken aan iets buitengewoons. Bepaalde investeringen en patenten wijzen op een mogelijke zoektocht naar nieuwe energiebronnen of zelfs methoden om ruimtetijd te manipuleren. Wat als de technologie die vandaag wordt getest morgen de basis vormt voor een compleet nieuwe manier van reizen, communiceren of zelfs denken over realiteit? Daarnaast zijn er connecties te vinden met andere visionaire denkers, invloedrijke figuren in de wereld van kunstmatige intelligentie en geavanceerde materialen die zich stilletjes inlaten met soortgelijke experimenten. Er wordt gespeculeerd dat sommigen geloven in de mogelijkheid van interdimensionale toegangspunten of verborgen natuurwetten die nog niet openbaar zijn gemaakt. Zou Musk iets hebben ontdekt dat zo baanbrekend is dat het de basisprincipes van wetenschap en technologie opnieuw kan definiëren? En zo ja, waarom blijft het dan nog verborgen? Waar grote wetenschappelijke doorbraken plaatsvinden, ontstaan ook theorieën die verder gaan dan de officiële verklaringen. Sommigen suggereren dat de experimenten die Musk en andere techgiganten financieren niet alleen gericht zijn op het ontdekken van nieuwe natuurwetten, maar mogelijk ook verband houden met geheime militaire projecten of verborgen technologieën. Is het toeval dat sommige van de meest invloedrijke wetenschappers plotseling zwijgen over hun betrokkenheid bij deze experimenten? Daarnaast zijn er theorieën dat deeltjesversnellers mogelijk portals kunnen openen naar onbekende dimensies of alternatieve realiteiten. Hoewel dit klinkt als science fiction, wijzen sommige wetenschappers erop dat ons begrip van ruimte en tijd nog verre van compleet is. Wat als Musk met zijn immense middelen en futuristische visie daadwerkelijk probeert de grenzen van onze realiteit te doorbreken? Zijn investeringen en samenwerkingen suggereren een doel dat verder reikt dan enkel wetenschappelijke nieuwsgierigheid.
maar als er echt iets revolutionairs wordt ontdekt, zal de wereld het dan ooit te weten komen? Wat als Musk en zijn team daadwerkelijk iets ontdekken dat de wereld fundamenteel verandert? De implicaties van doorbraken in de deeltjesfysica kunnen enorm zijn. Denk aan onbeperkte energiebronnen, nieuwe vormen van transport of zelfs technologieën die de grenzen tussen het digitale en fysieke domein doen vervagen. De mogelijkheid om materie te manipuleren op subatomair niveau zou technologieën kunnen opleveren die nu nog in het domein van science fiction vallen. Maar er zijn ook risico's. Wat als deze experimenten leiden tot onvoorziene gevolgen, zoals het destabiliseren van de ruimtetijd of het per ongeluk openen van een onbekend fenomeen? Sommige wetenschappers waarschuwen dat het onzorgvuldig manipuleren van fundamentele natuurkrachten kan leiden tot catastrofale gevolgen, zoals het ontstaan van microzwarte gaten of verstoringen in de fysieke realiteit. Is Musk zich bewust van deze gevaren? En zo ja, hoe denkt hij die onder controle te houden? Eén ding is zeker. Als deze experimenten succesvol zijn, zal de wereld zoals wij die kennen nooit meer hetzelfde zijn. De vraag is alleen, in wiens handen zal deze macht uiteindelijk terechtkomen? Elon Musk staat bekend om het verleggen van grenzen en het realiseren van technologieën die ooit als onmogelijk werden beschouwd. Maar met deze ambities komen ook vragen en onzekerheden. Zijn experimenten met deeltjesfysica kunnen een nieuw tijdperk inluiden, maar ze kunnen ook gevaren met zich meebrengen die we nog niet begrijpen. Wat betekent dit voor de toekomst van wetenschap en technologie? En hoe zal de wereld reageren als er werkelijk een revolutionaire ontdekking wordt gedaan? De tijd zal het leren. Wat denk jij? Is Musk op het spoor van iets dat onze realiteit zal veranderen, of zijn dit slechts wilde speculaties? Laat je mening achter in de reacties en abonneer je op Onzichtbare Krachten voor meer diepgaande analyses over de mysteries van wetenschap en technologie. Tot de volgende keer.